Huub, zwaai even naar de kiekers. Ja. We gaan beginnen, het jaar van het Limburgs ondernemen. Ja. Wat betekent dat precies? Goh, wat betekent dat precies? Kijk, de LBV bestaat 100 jaar. Dat is de aanleiding. Maar we gaan er geen clubfeestje van maken. We gaan het hele jaar door Limburgs ondernemen onder de aandacht brengen. Onze leden zijn Limburgse ondernemers. Maar ook het ondernemerswereldje in Limburg moet eens een keer wat meer onder de aandacht komen. We hebben nog een beetje te veel last van, ach ja, het hoeft niet. We zijn maar Limburg. Gaan we nou eens mee stoppen, we gaan knallen, we gaan 100 jaar vieren. En dat gaan we doen samen met alle Limburgse ondernemers. Wat heb je zelf eigenlijk met ondernemen? Dat heb ik zelf in ondernemen. Nou, ik vind het fantastisch. Ja, ik zeg altijd, de ondernemer maakt het verschil in de samenleving. Weet je, het is niet de overheid of, weet je, die zijn goed en randvoorwaarden scheppend bezig. Maar een ondernemer die creëert zelf. En die helpt ons aan banen, die helpt ons dat onze kinderen ook employ vinden. Het zijn mensen die nek uitsteken, daar hou ik van. Huub, dit is de vliegensvlugge vragenronde. Ik ga jou dilemma's voorleggen en de vraag om er eentje uit te kiezen. Koffie of thee? Koffie, Romaneske of Beppie Kraft? Romaneske, Thuiswerken of op kantoor? op kantoor. Tussen de middag met collega's lunchen binnen of een wandeling maken buiten? Toch lunchen met de collega's. Toetsenbord met een computer of een iPad? Doe mijn iPad. Ga je schrijven of doe je alles digitaal? Ik schrijf nog. In het weekend doorwerken of relaxen? Allebei, moet ik kiezen? Ja. Nee, relaxen, laat ik het goede voorbeeld geven. We gaan zo meteen bij ondernemer 1 gaan we op bezoek, bij bedrijf 1. Welke vraag zou jij willen stellen aan de ondernemer daar? Maakt niet uit wie het is, gewoon een vraag over ondernemen. Iedereen heeft dat in de genen zitten als het goed is. Maar wat wil je van ze weten? Waar ben je benieuwd naar? Vraag me eens wat zijn passie is. Omdat ik denk dat de drive, de innerlijke drive van de ondernemer is zijn grootste kracht. Je doet het niet om centen te verdienen, ja dat is mooi meegenomen. Maar je doet het omdat je iets wil bereiken. Je doet het omdat je ook met je talent iets wil bewerkstelligen voor de maatschappij, voor de samenleving. Daar ben ik er altijd naar op zoek. Oké. Zullen we een stukje gaan rijden? En wie rijdt? Ik ga rijden. Oeh. En dan mag jij ernaast zitten. Of wil je zelf rijden? Nee, ik doe gordel op. Oké. Doei.